De ambassadeur van de Verenigde Staten van Amerika in Suriname, Edwin Nolan, heeft gisteren een bezoek gebracht aan president Desi Bouterse. Ze hebben gesproken over verschillende samenwerkingsgebieden tussen Amerika en Suriname die hoge prioriteit genieten. Het ging onder meer over veiligheidsvraagstukken, terrorismebestrijding en druggerelateerde activiteiten. De ambassadeur bedankte de president voor de steun van Suriname de afgelopen maanden op het gebied van terrorismebestrijding. De minister van Buitenlandse Zaken, Ildis Polak-Bigli, gaf in gesprek met het Nationaal Informatieinstituut aan dat het veiligheidsaspect op beide agenda's topprioriteit geniet. Samen wordt nagegaan hoe voorkomen kan worden dat Suriname het slachtoffer wordt van geavanceerde criminaliteitsbewegingen. Verder kwam ook aan de orde de Summit of the Americas, die volgende week voor de 8e keer wordt gehouden. De ambassadeur heeft de standpunten van zijn regering regarderende de summit met ons gedeeld, aldus de minister. Zowel ambassadeur Nolan als minister Polak-Bigli beschrijven de samenwerking tussen Suriname en Amerika als uitstekend.